So, if we cannot be made righteous by keeping a set of rules, Dus als we niet gerechtvaardigd kunnen worden door een stel regels te houden, how can we lead a righteous life? hoe kunnen we dan toch een rechtvaardig leven leiden? Now, the answer is very clear in Scripture. En in de schrift is het antwoord daarvoor heel duidelijk. In Romans chapter 8 and verse 14, En in Romeinen 8 en vers 14, for as many as are led by the Spirit of God, these are sons of God. Romeinen 8 vers 14, want allen die door de geest Gods geleid worden, zijn zonen Gods. So what's the alternative to keeping a set of rules? Wat is het alternatief met betrekking tot een stel regels te houden? To be led by the Holy Spirit. Geleid te worden door de Heilige Geest. And you see, we come back to being dependent. En je bent dan terug op het punt, ik ben afhankelijk. We cannot do it by ourselves. We kunnen het zelf niet doen. We are dependent on the Holy We Spirit. zijn afhankelijk van de Heilige Geest. Now, every one of us has to choose. En ieder van ons moet daarin een keuze maken. Do I want to keep a set of rules Wil ik een stel regels gaan houden in order to be righteous? om rechtvaardig te zijn? Or do I want to be led by the Holy Spirit? Of wil ik geleid worden door de Heilige And Geest? these two are mutually exclusive. En deze twee zaken zijn wederzijds exclusief. De een sluit de ander buiten. You cannot have both. Je kunt beide niet hebben. So you have to make your mind up. Dus je moet een beslissing nemen. And one of my aims this morning is to make your mind up. En een van mijn doelstellingen vanochtend is u te brengen om die beslissing te nemen. Some people don't want to have to make their minds up. Maar sommige mensen willen liever geen beslissing nemen. But I'm not going to leave you comfortable. Maar ik ga je daarin niet comfortabel achterlaten. Now turn to Galatians chapter 5 Ga met me mee naar Galaten hoofdstuk 5. and read verses 16, 17 and 18. En ga met mij lezen vers 16, 17 en 18. I say then, walk in the Spirit and you shall not fulfill the lust of the flesh. Dit bedoel ik, wandel door de geest en voldoet niet aan de begeerte van het vlees. So how do you escape from the sinful lusts of your carnal nature? Dus hoe ontsnap ik aan de begeerten van het vlees? Not by a set of rules. Niet door een stel regels. In fact, I'll tell you this. In feite, ik zal u dit If zeggen. you try to use a set of rules Als u een stel regels gaat to gebruiken keep you from sinning, om u te weerhouden van zondigen, the more you try, the more you'll sin. hoeveel te meer u het zult proberen, hoeveel te meer u zult zondigen. Take the example of lust. Neem eens het voorbeeld van lust. You might be the only person here this morning who has a problem with lust. Misschien bent u de enigste persoon hier vanochtend die een probleem heeft met lust. So you make up your mind, I won't lust. Dus u gaat een beslissing nemen in uw gedachten, ik zal geen lust meer hebben. I won't entertain those impure thoughts. Ik ga niet langer die verkeerde gedachten daar laten I zijn. won't let my eyes go astray. Ik zal mijn ogen niet laten I'll ronddwalen. really keep this rule. Ik zal deze regel gaan houden. And you know what En happens? weet je wat er gebeurt? The more you focus on the rule, the more you focus on your lust. Hoe meer je je aandacht richt op die regel, hoe meer je last hebt met lust. The more you emphasize the rule, the more power lust has over you. Hoeveel te meer nadruk je legt op de regel, hoeveel te meer problemen je zult hebben met So lust. Paul says, what is the answer? En Paulus zegt, wat is dan het antwoord? Walk in the Spirit. Wandel in de geest. It's not a negative answer. Dat is geen negatief antwoord. It's not to stop doing certain things. Het betekent niet dat je sommige dingen niet meer doet. It's to walk in the Holy Maar hij Spirit. zegt wandelen door de Heilige And Geest. then in verse 17, En dan in vers 17. he says, for the flesh, the carnal nature lusts against the Spirit, and the Spirit against the flesh, and these are contrary to one another, so that you do not do the things that you wish. Want het begeren van het vlees gaat in tegen de geest en dat van de geest tegen het vlees. Want deze staan tegenover elkander, zodat gij niet doet wat gij maar wenst. The carnal nature is in opposition to God. De vleeselijke natuur is in oppositie tegenover God. The more you rely on it, the greater becomes your opposition to God. Hoeveel te meer u daarop vertrouwt, hoe groter uw oppositie tegenover God gaat worden. And so you are not able to do the things you want. Dus u kunt niet maar doen wat u maar wenst. You make up your mind, I'm really going to be pure. U denkt, ik zal echt rein gaan leven. I'm not going to indulge in lustful thoughts. Ik ga niet meer langer bezig zijn met onreine, lustvolle gedachten. And the harder you try, the more you're dominated by it. En hoe harder je dat probeert, hoe meer je daardoor gedomineerd gaat worden. How do I know? Hoe weet ik het? Because I tried. Want ik heb het geprobeerd. I have proved all of this true in my own experience. Ik heb dit alles waar bevonden in mijn eigen ervaring.
I am not offering you a theory. Ik bied u geen theorie aan. I'm speaking of something that I have proved works in my own experience. Ik spreek over iets waarvan ik in mijn eigen ervaring het bewijs heb gezien dat het werkt.